Er wordt deze dagen druk verbouwd in het oude Rabobankkantoor in de Westereen. Toskedokter Jaap Boersma had het po een eindverliene hier op een veiling kocht. Het is de bedoeling dat je er aansten zijn nieuwe praktijk in komt. We moesten eerst even bedenken hoe het al hier moest. Dus daar zijn we nog heel goed mee bezig. Dus daar hebben we eigenlijk wel 2 maanden mee de wanden west. En begin mei ben we dus nu begonnen met de verbouwing. En dan hopen we dat het nou wat sneller hier al is. Boersma zit nu nog met zijn praktijk onder vaststritten in het dorp. Hij werkt in het huis de Naast en dat was een van de redenen waarom hij wat oorzocht. Op de duur zeker toch een keer oerja matten, in verband met de leeftijd natuurlijk. En dan moesten we daar van de vasttreden zouden we een verhuizing matten. En dan zou de praktijk daar blijven. En we woonden daar eigenlijk wel blijven, want het voldoet wel goed in de Westereen. Dus toen zijn we dan maar de praktijk maar verhoren. En vandaar dat we zochten om een gebouw op een gegeven moment van, kunnen we de praktijk daarheen verplaatsen. En toen kwam dit dus vrij. En toen hebben we dit dus bezocht, dat keerpje, en dat is lukt. Het oud bankkantoor is voor een soort mensen in de Westereen een bekend plak. Het gebouw wordt van binnen heel ombouwd, maar er blijven nog wel oude elementen. Met name de kluis natuurlijk. Dat is het meest interessante voor, vond ik het mooiste om te zien. Want dat is natuurlijk heel apart. En die hadden net mij om. De pinautomaat boet het gebouw blijft gewoon te broeken. En wanneer de praktijk echt open gaat, is nog net bekend. Maar er is wel kans dat er aanstaan meer mensen te plakken in. We namen jaren eigenlijk zo weinig mogelijk patiënten aan. Want we moesten ze toch echt verwerken. En dat kan nog iets beter natuurlijk. We kunnen als we straks meer ruimte hebben, dus dan kan er eventueel een bij. En dan, dan kunnen we weer hier staan, zeg maar, voor nieuwe patiënten.